Wat zou je aanraden als mensen overwegen om dit te gaan doen? Vooral doen. Geen toevoeging op je vak. Het is echt verdieping en die zelfstandigheid is heel erg leuk. Ja, dat denk ik ook wel. Het is ook wel een grote verantwoordelijkheid natuurlijk. Maar het is ook wel heel tof als je dat kan doen. En nou ja, ik denk ook, ja, het verlicht dus druk. Je mag wat meer en je kan wat meer. Dus het is een win-win situatie, denk ik, voor de praktijk, hè? Ja, zeker. Nou, mooi om te horen. En bedankt voor je uitleg en je tijd. En nou, we hebben dus 3 podcasts opgenomen, Nanda en ik. Eentje over de dag van de doktersassistent. Eentje over het spreekuur ondersteunen huisarts. En we hebben dan nog eentje over haar eigen ervaringen met het medicijntekort. En dat is ook wel een leuk om te gaan luisteren. Dus ik hoop dat jullie de volgende afleveringen ook gaan luisteren.